Het aantal reserveringen via Airbnb is flink toegenomen. Maar moeten we dat wel willen? Als je geen buren hebt en dat huis wordt alleen maar verhuurd, ja, wat is dan je dorpsgevoel nog? Ja, en dat zorgt natuurlijk voor problemen op de woningmarkt. En verder in deze uitzending. 16.000 nieuwe woningen in Zeeland. En Paul strijdt tegen alle misstanden. Goedenavond. Het is al jaren een punt van discussie. Huizen die gebruikt worden voor vakantieverhuur en de gevolgen die dat heeft op de leefbaarheid in Zeeuwse dorpen en steden. Maar ondertussen neemt die verhuur alleen maar verder toe. Bijvoorbeeld via de site van Airbnb. Eerst even wat cijfers. Het aanbod via websites als Airbnb is in Zeeland hard gegroeid. Tussen 2019 en 2021 is het zelfs met bijna een derde toegenomen. Van 4.277 naar 5.628. Het aantal reserveringen nam ook flink toe, met bijna een kwart. Deze accommodaties waren goed voor bijna 600.000 gereserveerde overnachtingen. Een opvallende groei tijdens de coronaperiode. Je zag dat heel veel mensen eigenlijk door de stop op toerisme een beetje schrokken van goh, gaat dit wel goed komen dit jaar? Krijgen we nog wel een goed seizoen? Eigenlijk alle hens aan dek om boekingen te genereren en Airbnb was een extra verkoopkanaal voor hen. De meeste accommodaties zitten in de toeristische gemeente aan de kust. De grootste groei zit juist op de minder toeristische plaatsen, zoals in de gemeente Tolen. Ook valt op dat bijna de helft van de aangeboden accommodaties onder normale vakantiewoningen vallen. Maar dan zijn er nog steeds ongeveer 2800 accommodaties over die niet voor toerisme bedoeld waren. En dat kan problemen opleveren. Je kunt je voorstellen dat het overlast veroorzaakt voor buren, dat het ook de deel van de tijd leeg staat en dan eigenlijk ja, je sociale cohesie in het dorp een beetje aantast. Hè. Als je geen buren hebt en dat huis wordt alleen maar verhuurd, ja, wat is dan je dorpsgevoel nog? Ja, en het zorgt natuurlijk voor problemen op de woningmarkt, want dat huis is niet beschikbaar voor andere mensen die daar willen wonen, maar wordt gebruikt door toeristen. En daarom is het volgens het kenniscentrum tijd voor de gemeente om in te grijpen. Ja, ik denk dat de gemeenten best wel wat mogelijkheden hebben om de verhuur van woonruimte wat verder aan banden te leggen. Daar iets meer regulering op toe te passen. Veel Zeeuwse gemeenten zijn daar ook al wel mee bezig. En ja, we gaan met hen in gesprek om te kijken wat ze nog meer daaraan kunnen doen. Dat aan banden leggen heeft al in een aantal Zeeuwse gemeenten plaatsgevonden. Daar is de registratieplicht ingevoerd. Wil je woning verhuren, dan moet je aan een aantal voorwaarden voldoen. En dat geeft de gemeente mogelijkheden om vinger aan de pols te houden. En op sommige locaties vinden de inwoners dat nodig. Ja, deze huizen zijn natuurlijke huizen, duidelijk te zien de rolluiken dicht, als recreatieve verhuur. En ja, dan zie je dus mensen alleen komen de weekenden en door de week. Die hebben geen binding met de omgeving. En dit zijn in feite prachtige starterswoningen, maar dat is een lastig punt. Los van de dure huizen en de vastzittende woningmarkt is het hoge percentage verhuuraccommodaties slecht voor de leefbaarheid van het dorp. Het schooltje wat hier nog staat, dat leeft gelukkig nog allemaal. Maar dat is wel klein. En komt er weinig nieuw bij, dus geen starters en dergelijke, dan krijg je een probleem dat eigenlijk zo'n dorp leegloopt en alle voorzieningen weggaan. En dan word je bijna gedwongen om weg te gaan. Naast Airbnb deed de hele toeristische sector trouwens goede zaken deze zomer. Hotels, huisjesparken en campings hebben afgelopen zomer bijna 5,5 miljoen overnachtingen genoteerd. En dat zijn er 10.000 meer dan vorige zomer. En dat was al een record. Zeeland wil de komende 10 jaar ruim 16.000 nieuwe woningen bouwen. Dat staat in het woningbouwakkoord dat de provincie vanmiddag heeft gesloten met minister Hugo de Jonge van Volkshuisvesting. Concrete plannen voor die nieuwe woningen liggen er nog niet. Per jaar moeten er in Zeeland 1650 nieuwe woningen bijkomen en dat is ruim 2 keer zoveel als er vorig jaar gebouwd werden. In heel Nederland moet er ongeveer 1 miljoen woningen bij. De Zuiderbegraafplaats in Terneuzen blijft de laatste rustplaats van de vermoorde Jocelyne Amilière. Familie van de doodgeschoten vrouw uit Duinkerke heeft de gemeente Terneuzen laten weten haar graf niet te willen verplaatsen. De identiteit van de vrouw werd vorige week bekend, bijna 3 jaar nadat haar lichaam werd gevonden bij Westdorpen. De politie is er vrij zeker van dat haar man haar destijds om het leven heeft gebracht. Er zijn veel te weinig konijnen in het duingebied van Oranjezon op Walcheren om de natuur te herstellen. Dat vindt het Zeeuwse landschap. Waren er tientallen jaren geleden nog honderden, nu zijn er nog geen 30 konijnen. Dat komt onder meer door ziektes als myxomatose.
Konijnen zijn beter in het natuurherstel dan grote grazers, zoals bijvoorbeeld deze Galloway-runderen. Grote grazers die houden de vegetatie kort en wat konijnen doen, die eten aan de knolletjes van jonge uitzaai van planten. Daarmee voorkomen ze dat het verstrueelt, dus dat er overal meidorens en duindorens opkomen. En wat ze ook doen is, ze zorgen voor open plekken en verstuivingen in het duin. Waar moeten die konijnen vandaan komen? Het plan is om die uit de Klinkse bossen te halen, de waterwinbossen bij Klingen. Daar is overlast van konijnen, die plekken zijn er dus ook nog. En daar worden ze nu gevangen en naar de polier gebracht. En een mooie oplossing zou zijn dat die beesten dan gevangen worden en hier worden uitgezet. Hoop is dat dat deze winter nog gebeurt. Het kabinet houdt vast aan eind november, begin december als datum waarop meer duidelijkheid moet komen over waar de nieuwe kerncentrales moeten komen te staan. Dat heeft minister Rob Jetten vandaag gezegd in een Kamerdebat. De VVD wil dat de knoop deze maand nog wordt doorgehakt, maar Jetten gaat daar niet in mee. Er zijn nog 2 locaties op het oog voor de nieuwe centrales, de Maasvlakte en Borselen. En het is feest bij Hogeschool HZ. Ze staan in de top 3 van beste middelgrote hogeschool van Nederland. En de school staat inmiddels al zo'n 13 jaar in die top 3. Er zijn dan ook genoeg studenten van buiten Zeeland die daarom hier komen studeren. Wij kregen lekker wat lekkers, dus dat is altijd goed natuurlijk. Maar ik vind het wel leuk inderdaad. Ik vind ook wel dat de school dat verdient. De persoonlijke aandacht die je krijgt. Je bent niet echt een nummertje. Dus dat vind ik heel fijn. Het is de enige plek waar je de combi-opleiding met verloskunde kunt doen en verpleegkunde samen. Dus en het leek me gewoon een goede opleiding. Dus. 7 opleidingen van de HZ mogen zich zelfs de beste van Nederland noemen, waaronder sportkunde. Natuurlijk, deze opleiding heb je ook in andere steden. En dan is het leuk om te horen dat je dan in de stad studeert waar die opleiding op top is. En hoe de University College Roosevelt in Middelburg scoort weten we volgende maand. Dan verschijnt de keuzegids van de universiteiten. Hij is al bijna 75 jaar, maar strijdt nog altijd onverminderd voor zijn mede-inwoners. Paul van der Lingen uit Sluiskil. Van wateroverlast tot een onveilige straathoek. Het is voor Van der Lingen vaak maar een kleine stap om aan de bel te trekken. Die meneer Van Lingen, dat is een beetje moeilijk mannetje. Nou, dat mag je denken hoor. Echt. En ik word niet moeilijker, maar ik word ook niet makkelijker. Want ik hou gewoon aan de normen vast. Van Yara tot de gemeente Terneuzen en van Rijkswaterstaat tot de rijdende rechter. Bij al die instanties gaat bij het noemen van zijn naam een belletje rinkelen. Paul van der Lingen is een ras-echte Purmerender en kwam 10 jaar geleden in Sluiskil wonen. Sindsdien trekt hij overal aan de bel om misstanden aan de kaak te stellen. Ik ga niet over de streep heen. Ik zeg duidelijk wat er is. En dat heb ik in mijn werk ook wel eens bij spreker 6.000 euro schade gehad. Ja, daar iets verkeerd gedaan. Dan ben ik verantwoordelijk. Het geldt hetzelfde voor bedrijven, voor de gemeente, voor de provincie. Noem maar op. Van der Lingen zegt waar het op staat. Zo doet hij dat bijvoorbeeld als het gaat om de wateroverlast in zijn dorp. Van der Lingen richtte met anderen een heuse stichting op. En uiteindelijk kwam zelfs de minister een kijkje nemen. Die vasthoudendheid heeft hij naar eigen zeggen niet van een vreemde. Misschien heb ik dat van mijn moeder gehad of zo, wij spreken. Was dat ook iemand die opkwam voor mensen? Ja, was vrij felle tante. Oh, het hoeft niet verkeerd te wezen natuurlijk, maar je moet wel weten waar je staat natuurlijk. Hoewel het continu aankaarten van zaken Paul van der Lingen makkelijk lijkt af te gaan, kost het ook wel wat energie. Maar hij heeft een uitlaatklep en dat is muziek. Ja, je kan je zinnen verzetten. Je blijft niet in dat gedonder zitten. Nou, ontspanning. Je gedachten ergens anders naar focus. Met muziek bezig zijn doet hij dus graag, misschien wel net zo graag als het opkomen voor zijn dorpsgenoten. Maar weet het, sommigen beschrijven me hartstikke lieve man. Dus ja, ik weet het niet hoor. Hoe zou je jezelf omschrijven? Hoe ik mezelf omschrijf? Gedreven. En daar stopt Paul van der Lingen voorlopig niet mee. Nee, ik heb altijd wel mijn oogjes open. Ik ben zo doof als een kwarthond, maar mijn oogjes. En dat zie ik en dan rijd ik er nog een keer langs, en soms al 3 keer. Dan meld ik dat. Ik denk van dat zou de verkeerde kant op kunnen gaan, wat we nu hier zien. Dan meld je dat, om er zo vroeg mogelijk
beter wezen. En met die drive kunnen instanties en organisaties in de toekomst ongetwijfeld wel weer een brief of telefoontje verwachten. Het was lange tijd nogal druilerig en vanochtend was het vooral aan zee regenachtig en vanmiddag was er eigenlijk overal motregen. Morgen opnieuw wisselend bewolkt, regelmatig dan ook wel wat zon. Het weekend eigenlijk ongeveer hetzelfde laken en pak. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Voor het laatste nieuws kun je natuurlijk altijd terecht in onze app en op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een hele fijne avond.